Dag allemaal, ik ben Johnny Put. Ik ben een geboren en getouwde Belgisch Limburger. Geboren in Vrullige in Welle. Ik woon in Turp in Welle. Ik vind dat het dialect zeker moet voort blijven bestaan, want dat zorgt voor een geweldige verbondenheid tussen de mensen. Ik probeer me ook in de media heel veel in te zetten voor het plat. Ik heb al bij Armand Schreus onder andere de dialectdiploma georganiseerd en een oven mogen alleen maar platkallen. En ook het typetje boerfirma van de Put, dat bekend is van in Welle tot in de pannen, dat hebben we in het leven geroepen. En ik denk dat iedereen wel weet over de belevenissen van firma van de Put, van zijn vrouw Irma, van zijn dochter Wendy en vooral van de groene Hendrik. Ik denk ook dat het heel belangrijk is dat via platkallen, want dan leer je ook redeneren en dan is het ook later gemakkelijker voor over te schakelen van het Vlaams naar het Duits of naar het Frans of naar het Engels, want dan leer je dat omzetten te doen. En voor de rest zou ik willen Veldeke bedanken dat ze mij hebben uitgekozen voor ambassadeur te zijn van het plat. Dank u, tot ziens, bye.